Mijn naam is Edwin. Ik ben 21 jaar oud en eerstejaars student accountancy. En ik heb eind 2020, begin 2021 het keuzedeel economie gevolgd aan de Hanse Hogeschool in Groningen. Ik wilde sowieso graag al wel de studie accountancy volgen. En dit was eigenlijk een perfecte mogelijkheid voor mij om te gaan kijken van, nou, is het hbo echt wat voor mij. Dus ik heb het keuzedeel wel echt gekozen om te gaan oriënteren van, wil ik naar het hbo. Omdat ik dacht van, nou, je krijgt wel een goed beeld van het hbo. Nou, het mbo-hbo kan als een hele grote stap worden ervaren. En dat heeft ook wel te maken met dat soort studies die je van tevoren hebt gedaan. Sommige studies die sluiten juist heel goed aan. Sommige studies die hebben ook een hele grote stap. En nou, om je voor te bereiden op deze eventuele stap, want je weet van tevoren nooit altijd precies of dat bij jou van toepassing zal zijn, is het keuzedeel wel een goede mogelijkheid. Want je krijgt kennis van de gebouwen, waar moet ik zijn. Je leert het eigenlijk als het ware al een beetje kennen. Je krijgt wel een beetje inzicht in hoe de stof wordt getoetst, wat deadlines zijn. En hoeveel deadlines er zijn en ook de communicatie tussen de student en de lector, dat zeg maar ook al iets wat wel verschillend is met op het hbo. In principe helemaal niet, want van tevoren was ik al vrij duidelijk van ik wil accountancy studeren. Wat wel het geval was, en dat is eigenlijk wel heel fijn, is dat het mij meer een bevestiging heeft gegeven van welke studie wil ik nou echt doen. Ik wist al van tevoren wel zeker dat ik een van de financiële opleidingen wou doen. Van elke opleiding krijg je een stukje mee. Dus op die manier heeft het mij eigenlijk een bevestiging gegeven van accountancy is echt wat ik graag wil. Ik vond het wel een vrij grote stap. Omdat de manier van toetsing en de manier van leren en de hoeveelheid van de stof wel echt gewoon een groot verschil is. Alleen uiteindelijk wel die stap durf nemen, omdat ik gewoon van mening ben van als ik iets wil, dan kan ik dat bereiken. Ja, als je gemotiveerd bent om een hbo-opleiding te gaan doen, dan zou ik zeggen, doe het sowieso. Je steekt altijd wat van op waar je wat aan hebt in je hbo-opleiding. En mocht je wat minder gemotiveerd zijn om te denken, ik weet niet of ik het wil, kan je altijd het keuzedeel gewoon gaan volgen en gaan oriënteren van, lijkt het hbo wel wat voor mij of is het gewoon niet iets wat ik wil gaan doen. Het is toch onderdeel van je mbo-opleiding, zo'n keuzedeel. Je moet een keuze maken in verschillende onderdelen waar je uit kan kiezen. Dus dan zou ik gewoon zeggen van kijk of je het leuk vindt, ga je oriënteren en maak dan alsnog de beslissing.